100 leden van de kerkelijke gemeente Jesthim, Abbegeer en Volsgeren zongen Joert voor het laatst uit het oude liedeboek. Een songmarathon met de eerste coupletten van alle 491 lieden. Het idee kwam van organist Ludwig Hiemstra. Er zitten zulke prachtige lieden in dat oude liedboek is maar. Ik ben er eigenlijk ook al 40 jaar mee aan actie. Ik denk, ik wil het een keer helemaal terugspelen. Laten we dat eens voorstellen. En ze werden enthousiast. In maaien is er een nieuw liedeboek voor de protestantse kerkenkaan. De oude bondel is 40 jaar lang broekt en voldoet net meer aan de eerste van de nieuwe generatie. Toch is het oorskier van het liedeboek net makkelijk. Er zijn generaties hier die met dit liedboek zijn opgegroeid. En liederen die op hoogte- en dieptepunten zijn gezongen, die ook echt hier zitten. En dan is afscheid nemen ook altijd een beetje sterven. Hè? Na elke nieuwtje lieden is er skoft en kunnen mensen bijkomen. En haar kiel weer even rijst Jan. Om vervolgens erachter te komen dat het oude liedeboek nog een soort nieuwe meldijenprijs jouwt. Nou, we zaten erheen gaan. De helft weet we nog niet eens. Kunnen we net niet eens. Hou je dat een heel dag vol? Nee. Ik zit zelf ook op een sjonkoor. Ik weet zeker dat ik na een goed uur overloeren, dan ben ik er doorheen.